Zo kwamen er 2 graven van het slot van het jocht en afvalkoelen vol 17e eeuws gwot. Want de laatste dag van het archeologisch onderzoek werden er zaken gevonden. Liek als kruken en bijzondere munten. Munten komen in koper, zilver en goud voor. Nou, we hebben alle 3 de categorieën gevonden. Mooie Friese oort in koper, zilver een stuivertje en als klap op de vuurpijl uit een mestkuil, opgerold en al, een gouden munt. Het is waarschijnlijk een goudgulden of een Franse écu d'or. We kunnen hem nog niet vinden, maar hij heeft wel mooie schildjes en we gaan nog zoeken wat het precies is. We hebben hem net gevonden, dus we zijn heel tevreden hiermee. Nou, vanmorgen ook een leuke topvondst weer. Complete koperen tapkraan. Het kraantje zit hierin. Dit werd in een vat geslagen. Sloegen ze er gewoon zo in en dan kon je hiermee open en dicht doen. Eventueel voor wijn of jenever of wat maar getapt moest worden. Dit is heel oud. Dit is waarschijnlijk zo rond 50. En dan is het verhaal dat die bobbeltjes, die mensen eten maar de handen en je een vette klauwen. En als je van die bobbeltjes hast, dan gliet die glas net voort. Nou ja, prachtig. Het is weinig, maar het is genoeg om voor hun om te determineren en te zeggen het is een Berkenmeijer. Elke dag vinden we wel een of andere topvondst. We hebben hier een ijzeren kanonskogel die omkleed is met lood. Dus de ijzeren kogel was net niet groot genoeg om een goede sluiting te hebben waarschijnlijk. Hebben ze er lood omheen geknepen. Dus echt een heel goed gewicht voor een kleine kanonskogel, voor een klein kanonnetje. Maar dat is wel iets wat je in zo'n borgterrein eigenlijk wel verwacht dat ze goed geschud hebben. Van der Vincen is een live blog maken op de website van Mug Ingenieursbureau. En er wordt met een 3D-scan een oersjoch maken van de graven en de fundamenten.